Met help van een Caraïbische drumband. Een troubadour. Een rapper. Frieske hinders. Een koor. En een operettesjonger wat het bidboek naar Amsterdam bracht. De haatstad wie een paar uren lang Ljouwert te Groengebied. Deze ompak is heel anders als die van de concurrenten. Die sturen het gewoon maar de post op. Het is ontroerend en aangrijpend om te zien hoeveel mensen hier zijn om te laten zien hoe belangrijk ze het vinden dat ze als Friesland, als Leeuwarden culturele hoofdstad worden. En ook om te laten zien hoeveel ze als Leeuwarden en als provincie Europa te bieden hebben. De Ljouwerters geven mij een goed gevoel waarom de hoes. Dit is het, maar ik had het gevoel dat wat we nou delzetten, dat het beste is wat we leveren kunnen. Dus ik ben tevreden en het is zoals het is nou. En ook de burgemeester is uitzoeken. We hebben het fantastisch bidboek. De jury had vorige keer al gezegd, jullie zijn authentiek, origineel, toekomstbestendig. Dat net maken Europees. we nu waar. En Europees. En dat, net Europees genoeg. nou ja, maar dat hebben we dus nu aangevuld. Het is nu met 400 organisaties gemaakt van Leeuwarden, Nederland, maar ook uit heel Europa. Dus ik denk dat we nu bewijzen dat we een vraag goed beantwoord hebben. Wat opvoel wie de inzet op diversiteit, Mierskip. En dat is ook de titel van het bidboek worden. Criss-Cross Communities. In het jeddere bidboek hier de jury nog moeite met het Europese aspect. Daar is de Aroene Week een bot op inzet. Zo wil er dat er al Europese artiesten in zitten en weer al uitwisselingsprogramma's aan met Europa. Dat zit er heel strak in. Het bidboek luidt nou bij de jury, erin het ien die het meer verrooien kan. Maar als het onder Ljouwerters luidt, is de uitkomst helder. Wij doen alles samen. Dus ik denk, Leeuwarden gaat zeker halen. Het is een gemeenschap. Ja, Laten we het hopen dan, hè? ja. Op 6 september is de uitslag. Dan weten we dus of Ljouwert en dus Friesland de vlaggen uitstekken mij.